Welkom. Hallo, Sander. Hoi, Leon. Pieter. Hi. Welkom zeg ik. Welkom terug moet ik eigenlijk zeggen tegen jou. Dat ken je nog van vorige keer, vorige editie van de IPR. Dan heb je het volgens mij net niet gehaald. Net niet, maar ik kan er niet genoeg van krijgen. Dus, goed zo. Doorzettingsvermogen. Dat is toch de eerste belangrijke karaktereigenschap van een ondernemer? Doorzettingsvermogen? Absoluut. 4 mensen knikken van ja. Dat is mooi. Je weet hoe het gaat. Je hebt een minuut om te pitchen voor de jury. En die minuut gaat nu in. Dankjewel. Ziet u ook door de aanbiedingen de deals niet meer? Dan heeft Maakjedeal.nl de oplossing. Afgelopen jaar is de markt voor online dagaanbiedingen explosief gegroeid. Maar liefst 46% van alle internetgebruikers heeft gebruik gemaakt van een online aanbieding. In Nederland alleen al zijn er zo'n 100 websites actief waar dagelijks bijna 400 aanbiedingen opkomen. En de gebruiker ziet door de bomen het bos niet meer. Maakjedeal lost dit op door al deze deals samen te nemen en de gebruiker een compleet overzicht te geven. Handig op een landkaart weergegeven. De gebruiker ziet direct welke deals er bij hem of haar in de buurt zijn. En om het hun nog makkelijker te maken kan ze ook kiezen wat ze interessant vindt en voor welk budget. Maakjedeal.nl maakt ook een einde aan die tientallen e-mails zonder enig interessante aanbieding. Dankzij onze nieuwsbrief op maat ontvangt de gebruiker alleen de mails, alleen de aanbiedingen die zij zelf interessant vindt. Kortom, Maakjedeal brengt overzicht in de miljardenmarkt van dagaanbiedingen. De gebruiker hoeft niet meer tientallen sites af te gaan, maar ziet in één keer de deal waar zij naar op zoek is. Dankjewel. Kom er vooral bij. Zijn jullie zelf een beetje koopjesjagers of niet? Ja, ja? Geregeld. Ja. Jij ook? Nee, geen tijd voor. Geen tijd om koopjes te jagen? Druk sites inbouwen. Oké. Ik ben heel benieuwd wat jullie leden van de jury van deze pitch vonden, wat jullie vragen zijn. Wat ik me eigenlijk afvraag is hoe kom je nou aan de content naar jouw platform toe? Zeg maar ook met name op de lokale aanbiedingen die misschien nog wel veel meer zouden interesseren dan de aanbiedingen van de gevestigde webwinkels, de succesvolle webwinkels. De bestaande dagaanbieders die zijn hun succes afhankelijk van het aantal mensen dat ze bereiken. Dus die maken heel erg actief gebruik van zoekmachine marketing, social media marketing. Maar daarna zien ze iets dat heet affiliate marketing. Dus hun content bieden ze al aan via externe netwerken en die kunnen sites zoals die van ons of andere reclame-initiatieven kunnen daar gebruik van maken. En dan is er gelijk al een afspraak van per bezoeker die je naar mijn site stuurt, daar krijg jij een bedrag voor. En voor elke aankoop die die bezoeker doet, krijg jij een percentage. Hoe ga je er nu voor zorgen dat de klanten dit niet ook gaan percipiëren als een van de velen? Hoe zorg je ervoor dat de klant niet zegt, dit is een van de bomen in het bos? Nou, ten eerste zijn wij een site die alle aanbieders overneemt. Dus die consument die zal wel doorhebben dat die sites waar die normaal zit, dat hij die bij ons ook gaat vinden. Ja, en dan denkt een insta verder dat er na jullie een nieuwe ondernemer opstaat die datzelfde zegt. En dat jullie daar ook weer onder geplakt worden. Hoe voorkom je dat? Ons concept is dat we ten eerste heel erg gebruik maken van locatie. Die kaart die is daarin heel onderscheidend. Ten tweede willen we heel erg inspelen op techniek. Nou, we hebben die site al, die ziet er heel leuk uit. Dat is technisch allemaal heel leuk. Ook een sterk punt wat wij hebben ten opzichte van andere vergelijkers, is dat je bij ons heel erg je eigen behoeftes kan aangeven. Dus aan de ene kant weten wij van de gebruiker wat hij wil en aan de andere kant weet de gebruiker dat hij alleen te zien krijgt wat hij wil. Dat hij niet plat gebombardeerd wordt met al die aanbiedingen waar hij niks mee heeft. En zo onderscheiden wij ons van de rest. Deze rij tot slot. Ja, ik begrijp dat jullie in fase 2 ook jullie eigen dagaanbiedingen op de site willen gaan zetten. En daarmee word je dus gewoon een concurrent van de bedrijven waar die op je site allemaal vertegenwoordigt. Maar waarom zou je dat willen eigenlijk? Want je wordt dan gewoon ook weer zo'n boom in het bos. Je wordt inderdaad ook een boom in het bos. Je wil dan eigenlijk een graantje meepikken van die markt. Maar aan de andere kant blijf je wel dat overzicht aanbieden van al die andere aanbieders. Is dat omdat je te weinig verdient met het overzicht aanbieden? Dat denk ik niet per se. Nee. Je wil gewoon nog meer verdienen. Ja, uiteindelijk wil je groeien. Dat is heel menselijk en heel ondernemend. Dank jullie wel. Echt, hè? Wat vond je de meest irritante vraag? Die laatste. Over het zelf gaan aanbieden van deals. Daar hebben ze een punt. En daar moeten we zelf ook nog even over nadenken. Hoe we of we dat beter willen aanpakken. Ik denk dat het een onderdeel is van een hele piramideconstructie wat je in het internet ziet gebeuren. En ik zie het echte onderscheidende vermogen, dat zie ik niet echt. Je ziet ook dat in andere branches is dat businessmodel ook toegepast. Hè? Nieuwsaggregatie, huizenzoekaggregatie. Dus al die aggregatiemodellen, uiteindelijk verdien je aan dat model niet zoveel. Dus
dat is waarschijnlijk ook de reden waarom ze een concurrent gaan worden van wat ze aggregeren. Ja. Maar dan gaat het volgens mij fout. Ik denk dat de concurrentie ook niet mals zal zijn als je dit echt wel... Ja, dus Google als je 1 keer druk maakt hier, dan is het ook niet afgelopen. Ja, dat is ook niet afgelopen.